Volkswagen R-afdeling is een vrij bekende afdeling in de autowereld. Heel veel mensen kennen de Golf R32. Iets minder mensen, maar zeker alle autoliefhebbers, kennen de Passat R36. En dan heb je deze mastodont, de Touareg V10 TDI R50. En weinig mensen zullen hem kennen. Hij is ook heel zeldzaam, je ziet ze nooit rijden. Het is een hele bijzondere auto. En wij vonden het leuk om deze auto weer eens wat nieuw leven in te blazen. Om jullie wat te vertellen erover. En om hem in de nieuwste kwaliteit en de beste kwaliteit op beeld te zetten. Want dat verdient hij gewoon. Het bijzondere aan deze Touareg R50 is natuurlijk de motor. Je hebt een Touareg V10 TDI, een gewone uitvoering. Die heeft 313 pk en 750 Nm. En dan heb je deze R50 5 liter V10 TDI met 350 pk en 850 Nm. En ja, de motor is eigenlijk een beetje gebouwd als pronkstuk van Volkswagen. In die tijd werd ook de Phaeton gebouwd. En de motor is eigenlijk ontwikkeld voor de Phaeton. En ze dachten, nou ja, weet je, het ding past ook prima in de Touareg. Dus leggen we hem daar ook in. En het is een beetje ontwikkeld als de ultieme motor. De ultieme diesel. En dat voel je ook wel. Hij is ontzettend soepel. Ja, hij is eigenlijk bijna zo soepel dat je niet merkt dat hij 350 pk en 850 Nm heeft. En het is ook de duurste Touareg ooit. Hij is duurder dan de W12. En ja, dat is toch vrij bijzonder. Hij heeft in Nederland 2 jaar op de prijslijsten gestaan voor een kleine €140.000. Ja, dat is echt bizar voor een Touareg. Dat maakt hem natuurlijk ook zo zeldzaam. Maar het is leuk dat dit soort auto's toen werden gebouwd. Toen kon het allemaal nog. En het is leuk dat wij daar nu in kunnen rijden. De rijeigenschappen van deze Touareg zijn echt een stuk beter dan je zou verwachten. De R-Sport afdeling van Volkswagen heeft deze auto aangepakt. Dat betekent dat hij standaard een sportpakket heeft, luchtvering met instelbare rijhoogte en hij is 2 centimeter verlaagd. En dat voel je echt. Je voelt echt dat hij, ja, hij zet zich meteen in de bocht in plaats van dat deinerige en dat zwieperige wat die auto's, grote auto's uit die tijd hadden. En deze heeft dat helemaal niet. Vooral niet als je hem hier in sport zet. Dan wordt de vering wat stijver. Je hebt de luchtvering dan gewoon in automatische stand staan. En dan, hij is ook snelheidsafhankelijk, de luchtvering. Dus hoe harder je door een bocht gaat, hoe stijver die hem aan de ene kant zet, zodat hij vlak blijft. En dat voel je echt. Het rijdt echt goed. Automaat is ook echt top. Goed soepel. Lekker deze hendel hier, die zo lekker klikt en klakt. Zo typerend voor die tijd. Dat is echt heel fijn. Het sportieve rijgedrag wordt een beetje benadeeld door dit stuur. Het is echt een hoepel van je welste. Het is ook vrij gevoelloos. En ja, als je een beetje gaat sturen, dan gaat dat gevoel van dat sportieve een beetje weg. Je voelt wel dat hij echt strak op de weg ligt. Maar door dat stuur heb je niet echt dat sportieve gevoel. Maar ja, we zitten ook in de Touareg, dus laten we wel een beetje reëel blijven. En dan heb je hierachter de flippers. Zeer oldschool flippers. Ze zitten ook in de Bentley Continental. Ja, het is, je gebruikt ze niet. Laten we het zo zeggen. Ze zitten er, leuk, maar je gebruikt ze niet. Ja, die V10 motor die is echt, hij past zo goed in deze auto. Hij is krachtig. Je voelt dat koppel. Maximaal koppel is beschikbaar bij 2000 toeren per minuut. Dus dat is vrij vroeg. En je voelt die duw of die golf van koppel voel je wel, maar het wordt niet extreem of zo. Dus het is wel, de souplesse blijft bewaard. En dat is fijn in deze auto. Als je een keer op het gas gaat staan, kickdown, schakelt hij 2 keer terug. Ja, het is beschaafd, maar het gaat wel hard. Hier binnen is het ook echt prima. Dit is het facelift model, dus dat betekent dat de tand destijds net iets minder invloed heeft gehad op het interieur. En je hebt niet echt het gevoel dat het
enorm oud is of zo. Je hebt alles wat je zou willen. Navigatie, climate control, automatische cruise control heeft hij zelfs. Dus dat is wel lekker. Het is wel een fully loaded auto. Uit 2008 is die, geloof ik. Maar je hebt wel gewoon echt alles wat je nodig hebt. Verder hebben ze ook de velgen aangepakt natuurlijk. 21 inch, zien er echt goed uit. Blauwe remklauwen zitten erop. Een spoilertje. Mooie uitlaatjes, een andere grill. En waarom koop je deze auto nou? Omdat je iets wil dat je echt iets bijzonders wil. Iets aparts. Iets dat niemand heeft. Je zal er zelden tot nooit nog een tegenkomen. En dat is gewoon echt bijzonder. En dat is wat deze auto zo fascinerend maakt eigenlijk. Als je nou geïnteresseerd bent, neem even een kijkje bij Van den Hadelkamp Auto's in Montfort. Die hebben deze te koop staan. Dus neem even een kijkje. Het is de enige die in Nederland te koop staat. En eigenlijk koop je daarmee de voorloper van de Q7 V12 TDI.